Het antwoord van Paul en het onze. Ten tijde van mijn eerste verdediging hielp niemand mij, iedereen liet mij in de steek, mogen hen dit niet worden aangedaan, 2 Timotheus 4 vers 16. Shalom, geliefde vrienden van de Heer Jezus Christus. Uit de lezing van vandaag heb ik de indruk dat de woorden van Paulus impliceren dat het echt triest is. Paulus werd in de steek gelaten door zijn vrienden die volgelingen van Christus waren, die in die tijd hun steun echt nodig hadden. Wat was de reactie van Paulus op hen? In feite verdienden ze de woede van Paul. Het bleek echter dat Paul niet boos was. Hij zei eigenlijk, ik hoop dat dit hen niet wordt aangedaan. De focus van Paulus' leven was het behagen van God. Wat de mensen om hem heen ook met Paulus deden, hij wilde nog steeds een zegen zijn. Waar hij naar verlangt, daar is God blij mee. Ik nodig de heer Christian Suharto van Internet Solution, Insel, uit om de prachtige familie van die tijd, Kiesje, Baterakatsi te vergezellen om de volgende lof over te brengen. Ik wil leven volgens Gods wil, ik wil alles geven wat ik kan geven, ik wil meer van hem houden dan wat dan ook, ik kan zijn liefde niet terugbetalen. Het is belangrijk voor ons om het verschil te begrijpen tussen persoonlijke fouten die we bereidwillig moeten vergeven, en opzettelijke aanvallen op het evangelie van Christus, fouten die God zal oordelen. Paulus schreef met respect over een vijand van het evangelie, Alexander, de kopersmid, die Paulus veel kwaad had aangedaan. God zal hem belonen naar zijn daden. Laten we op onze hoede zijn voor Alexander, omdat hij zich krachtig verzette tegen de leerstellingen van het evangelie, 2 Timotheus 4 versen 14 en 15. Alexanders misdaad tegen Paulus was niet tegen Paulus persoonlijk gericht, maar tegen zijn prediking. En nu verzet hij zich tegen Timotheus, prediking van het evangelie. Laten we het karakter en de integriteit van Christus in Paulus navolgen en illustreren, terwijl we obstakels en tegenstanders tegenkomen van het evangelie van Christus dat in de wereld wordt gepredikt. Heer, help ons vriendelijk te zijn zoals Paulus, door de kracht en genade van uw Heilige Geest. Amen. De inspiratie van vandaag: behandel de fouten van anderen net zo goed als wij onze eigen fouten behandelen. Guru